De vrijwillige kunstenaars leven haar nieuw uit in de kelder van het Ziengebouw. Maar striekkiezer en bijenwaaks maakt ze zijn nieuwe kunstwerken. Door een bezuiniging moesten de vorige kunstwerken voort uit de kamers van de bewoners. We moesten daar huur voor betalen per jaar. Nu maken we 40 kunstwerken voor de kamers. En dat is eenmalig bedrag. En dat wordt gesponsord door Enel Doet. De vrijwilligers verzwagen het hele proces van het striekkiezer rond de morgen. Een put die het populair blijkt. Nou, wij zaten zomaar vol. We hebben 14 vrijwilligers gekregen en we vroegen 10. Maar er hadden nog wel veel meer kunnen zijn. Bij zwargborkerij Marienzaad in Kalmersweg binnen de Rabobank-medewerkers van Seruste Viendrok. Ze graven de basis voor een nieuwe boekenhaag. Die bril wordt dan. De bril rekt het op een slijn? Die lijkt er al van verslaan. Ja, het was wel zwitten, hè, maar dit waar. Dus we werken er binnen net wend, hè. We zitten daar met een laptop en een pen en een groot blok papier. En dat is uw werkambitie, dus dit komt erop aan. Bij de zwargborkerij binnen ze wies maar de extra help. Op zo'n moment krijgen we wat extra capaciteit. Dus ja, een mooie stap verder weer. En daar hebben we het hele jaar weer aan. Of eigenlijk veel langer, want de plaatsen dingen, Beukenhagen bijvoorbeeld, dit jarenlang aan het mooiste instel. Voor de bankmedewerkers is het een mooie manier om eens in een oren vrouw te zien. Het is al je zwaar en meest mijn lichamelijke en verstandelijke beperking die worden je begeleid, integreerd. Nou vind ik super dat zulke meesten dat hier helemaal van nul opzetten. Ze zijn nog maar een jaar bezig en ik heb vanmorgen plannen die zal ik hier hebben. Nou, dan ben ik onder de indruk dat de meesten naast hun eigen baas ook opzetten willen. Dat zijn energie insteken. Super. Wat elke broersman belangt, maar de bankmedewerkers ik boeten en al doet om wel komen. Ik ga gelukkig ook al een aantal, hè? Dus het is net zo dat je nooit in komt. Maar ja, tuurlijk. Hartstikke mooi. Ik vind het altijd mooi dat mensen interesse hebben. En dat we gewoon zien leren kennen van je bent mee bezig. En een stukje sociale interactie, maar de zware vragen, dat doet alleen maar goed.